Saudara yang Tuhan kasihi, selamat kita boleh bertemu. Selamat hari Minggu. Selamat pagi. Nanti boleh dapat dengar apa yang Tuhan berfirman kepada kami sekalian dalam ibadah live stream ini. Kami doakan kepada Bapa yang ada dalam kerajaan surga, yang ialah sendiri akan pimpin kami dengan rohnya. Een hele goede morgen en u allen van harte welkom. Wederom mogen we elkaar ontmoeten hier via deze wijze vorm van kerkdienst. Om Hem te horen, om Hem te loven en te prijzen. In de woorden die we aanstonds mogen horen. Mogen deze vorm van kerkvieren voortgezet worden zoals de Heer het wilt. Dat Hij ons mogen leiden in het horen en verstaan van zijn woord. Laten we Hem aanroepen en deze dienst aanvangen. Mari kita mulai jam ibadah ini. Pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, yang tetap setia sampai selama-lamanya dan yang tidak pernah tinggalkan perbuatan-perbuatan tangannya. Onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde heeft gemaakt, die trouw houdt tot in eeuwigheid en nooit laat gaan het werk dat zijn hand begon. Damai sejahtera Allah menyertai saudara-saudara jemaat sekalian. Vrede van de Heer zij met ons allen. Amin. Nats pembukaan pada hari Minggu ini kita boleh dapat baca di Kitab Ulangan pasal 13 ayat 1, 2 dan ayat 4. Als openingstekst uit Deuteronomium 13 en daarvan een drietal versen. Apabila di tengah-tengahmu muncul seorang nabi atau seorang pemimpi dan ia memberitahukan kepadamu suatu tanda atau mujizat, dan apabila tanda atau mujizat yang dikatakannya kepadamu itu terjadi dan ia membujuk, mari kita mengikuti Allah lain yang tidak kau kenal dan mari kita berbakti kepadanya, maka janganlah engkau mendengarkan perkataan nabi atau pemimpi itu. Tambah dengan Tuhan Allahmu harus kamu ikuti. Kamu harus takut akan Dia. Kamu harus berpegang pada perintahnya. Suaranya harus kamu dengarkan kepadanya. Harus kamu berbakti dan berpaut. Het boek Deuteronomium, het 5e boek uit de schrift, hoofdstuk 13, deze woorden. Wanneer een profeet of een droomuitlegger uit uw midden een teken of een wonder voorspelt, dat vervolgens uitkomt, en hij verbindt daaraan een oproep om anderen, uw onbekende goden te vervolgen en te dienen, luister dan niet naar wat hij zegt. Maar blijf de Heer uw God volgen en heb alleen voor hem ontzag. Leef zijn geboden na, luister naar hem
dien alleen hem en blijf hem toegedaan. Kitab Ulangan, pasal 13, ayat 1, ayat 2, dan ayat 4. Nats, pembukaan. Marilah kita bersatu dalam doa sebelum buka dan dengar akan firman Tuhan. Laat ons één zijn in gebed. Allah Bapa yang ada dalam kerajaan surga, setiap hari Minggu, anak-anakmu boleh datang bersama. Boleh melayani Tuhan lewat ibadah-ibadah seperti ini. Dan kami doakan Tuhan dalam nanti apa yang boleh terjadi, dengar akan suara Tuhan, bahwa kami boleh dipimpin oleh Roh-Mu. Karena kami perlu Roh-Mu, agar apa yang didengar dalam pimpinan Roh-Mu memakan tempat dalam kami. Dalam pimpinan Roh-Mu kami boleh dapat mengerti Tuhan, karena kami tahu bahwa di luar pertolongan Tuhan kami tak dapat berbuat apa-apa. Hadirlah, kerjalah sedemikian dengan Roh-Mu, agar firman-Mu itu sungguh-sungguh bukan hanya memakan tempat dalam kami, tetapi juga nanti dalam pergaulan dengan siapa saja terlihat ternyata buah-buahan yang baik, karena Engkaulah yang kerjalah dalam kami. Hadirlah sedemikian dalam firman-Mu, dalam kami, agar firman-Mu itu menjadi roti, makanan dan minuman bagi anak-anak-Mu sekalian. Uw woord gaat door de eeuwen heen en weer klinkt door de eeuwen, Heer, tot op de dag van vandaag. En we mogen u bidden dat u ons leiding mogen geven door uw geest in het openslaan van de schrift, het horen van het woord, en dat het woord ons mogen inspireren, omdat het geschiedde door de leiding van uw geest. Inspireer ons allen zo. Stel ons hart open om uw woord te aanvaarden. Open ons verstand opdat we het mogen verstaan, omdat u ons nabij bent door uw geest. Heer onze God, zo mogen we dit bidden. In de naam van uw Zoon, onze Heer Jezus Christus alleen. Amin. Pembacaan dari Alkitab, kita boleh dapat dengar di Injil Markus pasal 9 ayat 30 sampai dengan ayat 37. Als schriftlezing voor vandaag Markus 9 en daarvan de versen 30 tot en met 37. Deze woorden. Yesus dan murid-muridnya berangkat dari situ dan melewati Galilea, dan Yesus tidak mau hal itu diketahui orang. Sebab ia sedang mengajar murid-muridnya. Ia berkata kepada mereka, Anak manusia akan diserahkan ke dalam tangan manusia dan mereka akan membunuh dia. Dan 3 hari sesudah ia dibunuh, ia akan bangkit. Mereka tidak mengerti perkataan itu, namun segan menanyakannya kepadanya. Kemudian tibalah Yesus dan murid-muridnya di Kapernaum. Ketika Yesus sudah di rumah, ia bertanya kepada murid-muridnya, apa yang kamu perbincangkan tadi di tengah-tengah jalan? Tetapi mereka diam, sebab di tengah jalan tadi mereka mempertekarkan siapa yang terbesar di antara mereka. Lalu Yesus duduk dan memanggil ke-12 murid itu. Katanya kepada mereka, jika seseorang ingin menjadi yang terdahulu, hendaklah ia menjadi yang terakhir dari semuanya dan pelayan dari semuanya. Maka Yesus mengambil seorang anak kecil dan menempatkannya di tengah-tengah mereka. Kemudian ia memeluk anak itu dan berkata kepada mereka,
Barang siapa menyambut seorang anak seperti ini dalam namaku, ia menyambut aku. Dan barang siapa menyambut aku, bukan aku yang disambutnya, tetapi dia yang mengutus aku. Markus 9, beginnend in vers 30. Zij vertrokken uit die streek en reisden door Galilea, maar hij, Jezus, wilde niet dat iemand dat te weten kwam. Want hij was bezig zijn leerlingen onderricht te geven. Hij zei tegen hen: de mensenzoon wordt uitgeleverd aan de mensen. Die zullen hem doden, maar na 3 dagen zal hij uit de dood opstaan. Ze begrepen deze uitspraak niet, maar durfden hem geen vragen te stellen. Ze kwamen in Cafarnaum. Toen ze in huis waren, vroeg hij, Jezus, hun: waarover waren jullie onderweg aan het redetwisten? Ze zwegen, want ze hadden onderweg met elkaar getwist over de vraag wie van hen de belangrijkste was. Hij ging zitten en riep de 12 bij zich. Hij zei tegen hen: wie de belangrijkste wil zijn, moet de minste van allemaal willen zijn en ieders dienaar. Hij pakte een kind op en zette het in hun midden neer. Hij sloeg zijn arm eromheen en zei tegen hen: wie in mijn naam 1 zo'n kind bij zich neemt, neemt mij op. En wie mij opneemt, neemt niet mij op, maar hem die mij gezonden heeft. Sampai begitu jauh pembacaan dari Alkitab. Tot zover de lezing uit de Heilige Schrift. Berbahagialah setiap orang yang mendengar akan firman Tuhan dan memeliharakannya. Zalig en ieder die het woord van God heeft aangehoord, het woord in zijn of haar hart bewaren en leven uit het woord van die levende God. Terpujilah Kristus. Haleluya. Saudara yang Tuhan kasihi, nats pembukaan kita dalam kitab Ulangan yang tadi kita boleh dapat dengar adalah satu nats dari khotbah Musa yang ia menyampaikan pada umat Tuhan yang deka-deka nanti akan masuk tanah perjanjian. Apa yang nanti akan terjadi di tanah itu jika umat Tuhan akan menduduki tanah perjanjian itu? Musa tahu umat ini karena 40 tahun ia berjalan bersama dengan mereka. Dengan pasti Musa menekankan kata-kata Tuhan. Ia menekankan perintah-perintah Tuhan kepada umat. Perintah-perintah Tuhan adalah jalan yang Israel harus berjalan. Dan Israel sendiri telah berjalan jalan itu. Tetapi berkali-kali ternyata juga dalam Alkitab bahwa Israel jatuh di jalan itu. Berkali-kali Israel hilang jalan di jalan itu. Dan Musa lah, yang membawa Israel kembali di jalan itu. Musa lah membangkitkan jika Israel jatuh. Jalan yang Israel berjalan menurut dia punya suka adalah jalan kematian. Adalah jalan kekuasaan menurut pandangan dunia. Adalah jalan ketidakkebebasan. Jalan perintah Tuhan adalah jalan kehidupan dalam kebebasan, adalah jalan kekuasaan pelayanan, adalah jalan pengasihan yang lewat kematian pergi ke kehidupan.
Itulah kabar baik jalan itu. Israel, Israel, jauhkan dirimu dari fake news seorang nabi palsu atau seorang pemimpi. Dalam pembacaan Alkitab, dalam Injil Markus yang tadi kita boleh dapat dengar, Yesus berjalan dengan murid-muridnya atas perjalanan yang menuju ke Yerusalem. Jalan ini adalah jalan kualitas. Karena jalan ini menuju ke Yerusalem. Tempat yang maksud, tempat tujuan jalan ini yang di Yerusalem akan dipenuhi. Di Yerusalem akan ternyata bahwa jalan Tuhan adalah jalan kasih yang memberikan hidup lewat kematian. Terlihat dalam kebangkitan Tuhan Yesus Kristus di Yerusalem. Jalan ini sama dengan apa yang Musa berkhotbah dalam kitab Ulangan yang pendeknya terbaca tadi dalam nats pembukaan kita Fatsal 13. Dan jika di jalan ini kita berbicara tentang kuasa menurut pandangan dunia, atau tentang siapa yang sangat penting, siapa yang terbesar, maka risikonya besar. Saudara yang Tuhan kasihi, bahwa kita hilang jalan. Tagal itu bukan percuma Tuhan, Ia mengajar murid-muridnya tentang jalan ini. Yesus dan murid-muridnya berangkat dari situ dan melewati Galilea, dan Yesus tidak mau hal itu diketahui orang, sebab Ia sedang mengajar murid-muridnya. Tuhan tidak mau bahwa Ia diganggu pada jalan itu. Karena pengejaran jalan ini sangat penting. Tuhan mau bahwa murid-murid Tuhan harus tahu dan harus mengerti artinya jalan ini. Bukan hanya buat mereka sendiri, tetapi buat setiap orang. Jalan ini yang memang berhadap dengan jalan yang dunia suka. Tuhan berkata kepada mereka, anak manusia akan diserahkan ke dalam tangan manusia dan mereka akan membunuh dia, dan 3 hari sesudah ia dibunuh, ia akan bangkit. Seorang Yahudi sama sekali tidak dapat mengerti bahwa orang benar yang membelah Tuhan ditinggalkan oleh Tuhan sendiri. Ya Allahku, ya Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Kata-kata Tuhan di kayu salib di Golgota yang ia membawa kepada Bapanya. Keyakinan seorang Yahudi yaitu seorang benar sungguh-sungguh didukung, sungguh-sungguh dilindungi oleh Tuhan Allah Bapa. Tagal itu, Mesias, dia yang sungguh-sungguh benar, tidak bisa dipaku di kayu salib dan dibunuh, menurut keyakinan seorang Yahudi. Dengan sendirinya murid-murid Tuhan tidak mengerti jalan ini yang Tuhan Yesus mengajar mereka. Bagaimana dengan sekarang? Apakah jalan itu dari Tuhan sekarang dapat dimengerti? Jalan ini terikat dengan kasih Tuhan dan kerajaan-Nya. Dan itulah yang tidak dapat dimengerti oleh akal budi, oleh otak manusia. Kalau Tuhan tidak tolong. Arti kasih Tuhan yang ternyata di kayu salib di Golgota, jalan itu yang pergi ke kehidupan lewat kematian, tagal itu cerita di dalam Alkitab
kebanyakan tertumbuh dengan realitas manusia dulu, sekarang, dan saya juga tahu esok juga. Murid-murid Tuhan pada jalan mereka datang dengan mereka punya cerita sendiri tentang siapa yang terbesar, siapa yang penting, siapa yang dihargai lebih, mempunyai posisi yang penting. Jalan ini mengakibatkan polarisasi. Jalan ini mengakibatkan manusia terbagi. Jalan ini mengakibatkan satu-satunya bikin dia punya tidak mengerti apakah artinya itu lain sayang lain. Tidak mengerti apakah itu kasih ampun. Artinya apa? Tagal itu, jika manusia juga tidak dapat mengerti, jika dapat pukul di bibir kiri, terus kasih bibir kanan juga. Akibatnya manusia juga tidak dapat mengerti mengapa Tuhan Yesus Kristus mati dan bangkit pula untuk manusia. Tagal itu manusia, siapa saja yang mengikat diri dengan Tuhan, perlu diajar lewat Alkitab jalan ini. Agar kiranya anak-anak Tuhan boleh menjadi saksi di dalam dunia. Tunjukkan dengan pertolongan Tuhan Yesus Kristus bahwa jalan ke kehidupan itulah jalan yang di mana ada suara peperangan dan kekerasan, ada suara perdamaian dan kasih sayang yang lebih keras, dan di mana ada kegelapan, sungguh-sungguh syukur ada orang-orang yang menyalakan terang. Kiranya gereja, kiranya anak-anak jemaat boleh tetap menjadi teladan, menjadi contoh dalam dunia, apalagi dunia sekarang. Tuhan, tolonglah anak-anakmu. Geliefde gemeente van onze Heer Jezus Christus, aan het eind van zijn leven op de grens van het beloofde land houdt Mozes in Deuteronomium een lange preek. En we konden een kort gedeelte in onze openingtekst, Deuteronomium 13, daarover aanhoren. Mozes legt er de nadruk op met stelligheid, omdat hij het volk kent. Hij weet al 40 jaar lang met wie hij te maken had. Alle in- en outs van dit volk is Mozes bekend. En Mozes wil benadrukken dat zij zich moeten houden aan de woorden van de Heer. Aan de geboden van die God. Want deze geboden zijn een weg die Israël, kinderen van God, hebben te gaan. En het volk Israël is reeds deze weg opgegaan. Maar keer op keer viel zij op die weg. Keer op keer verdwaalde Israël op die weg. En het was weer Mozes, altijd weer Mozes, die hen weer terugbracht. Altijd weer Mozes die hen weer op de been bracht. Mozes, de middelaar en bemiddelaar tussen God en zijn volk. Het volk op weg naar het beloofde land was halsstarrig, koppig, eigenzinnig. En ze ging geregeld haar eigen weg, al dan niet van de wijs gebracht door een valse profeet of een droomuitlegger. De weg die zij gaat op haar eigen manier en haar eigen wijze, dat is een weg van de dood. Dat is een weg van de macht zoals de wereld macht beschouwt. Dat is de weg van de onvrijheid. De weg van de geboden van de Heer is de weg van leven in vrijheid. Is de weg van macht, maar wel in dienstbaarheid. Is de weg van liefde, die alleen maar door de dood heen gaat naar het leven toe.
Dat is het goede nieuws van die weg. Daarom Israël, hou je verre van de desinformatie, van de fake news, van de valse profeet of van de droomuitlegger. Fake news, het is van alle eeuwen. In de lezing van Marcus van vanmorgen is Jezus op weg samen met zijn leerlingen naar Jeruzalem. Preciezer gelezen, Jezus en zijn leerlingen zijn op de weg. Want onderweg klinkt wat vlak. Want de gang van Jezus met zijn leerlingen gaat over een weg die van kwaliteit is. Namelijk, het is de weg naar Jeruzalem. Want daar in Jeruzalem, daar is de eindbestemming. Daar is het einddoel. Daar in Jeruzalem zal de liefde leven geven. Maar wel door de dood heen. Namelijk Christus' verrijzenis die door de dood heen zichtbaar is geworden. En deze weg is ook de weg die Mozes in zijn lange preek in Deuteronomium wil kenschetsen. Hij zegt niet voor niets: blijf de Heer uw God volgen. Heb alleen voor hem ontzag. Leef zijn geboden na en luister naar hem. Dien alleen hem en blijf hem toegedaan. Uw God die u uit Egypte heeft weggehaald en u uit de slavernij heeft bevrijd. En wanneer je op die weg, al pratend over macht, zoals de wereld macht ziet, en al pratend over invloed of wie de belangrijkste is, op die weg zo met elkaar te praten, dan neem je het risico dat je je van die weg kunt verdwalen. De weg kwijtraakt. Niet voor niets onderricht Jezus zijn leerlingen over deze weg. Ze vertrokken uit die streek en reisden door Galilea, maar hij wilde niet dat iemand dat te weten kwam. Want hij, Jezus, was bezig zijn leerlingen onderricht te geven. De Heer wilde niet gestoord worden in het onderwijzen van de leerlingen over die weg die zij hebben te gaan, die ook wij hebben te gaan. Want kennelijk is het onderricht over die weg van eminent belang. Nee, even niet zieken genezen, even niet volksmenigtes toespreken, nee, even dat niet. Eerst onderricht, lesgeven. Wat is die weg en waarom dienen wij die weg te bewandelen? Die weg staat haaks tegenover de weg van de wereld. Jezus zei tegen hen: de mensenzoon wordt uitgeleverd aan de mensen. Die zullen hem doden, maar na 3 dagen zal hij uit de dood opstaan. Het is voor de Jood onbegrijpelijk dat de rechtvaardige die het opnam voor God, door God zelf wordt verlaten. Mijn God, waarom hebt u mij verlaten? Weet u nog de woorden van Jezus aan het kruis? Gericht op zijn vader. Dat is voor een Jood onbegrijpelijk. Dat Jezus als rechtvaardige door God wordt verlaten. Want de vaste overtuiging van de Jood is dat de rechtvaardige altijd weet dat God met hem is en dat God hem, de rechtvaardige, draagt. Dat is de vaste overtuiging van de Jood. En de Messias, als de rechtvaardige van God, dat zegt Psalm 72, hij zal het opnemen voor de armsten van het volk. En dat deze Messias door mensen aan het kruis zal worden genageld, kan een Jood niet aanvaarden. Want daarmee geeft de Jood zijn overtuiging, zijn geloof op, zijn identiteit geeft hij op. Geen wonder dat de leerlingen van Jezus, zelf Joden, niet konden begrijpen wat Jezus bedoelde. De mensenzoon wordt uitgeleverd aan de mensen die zullen hem doden en dat hij na 3 dagen zal opstaan. Geen wonder. Zouden mensen vandaag de dag dat begrijpen? Wat het inhoudt. Want die weg die Jezus aanbiedt, die Mozes in Deuteronomium aan het volk herinnert, die weg heeft alles te maken met Gods liefde en Gods koninkrijk.
En Gods liefde en Gods koninkrijk kunnen wij niet bevatten met ons menselijk verstand. Wanneer de Heere God ons niet helpt, kunnen we het echt niet begrijpen. Het gaat ons menselijk verstand te boven. Hoe vaak hoor je niet de opmerking, onlangs hoorde ik dat weer, dat er gezegd wordt, wat is dat voor een vader? Wat is dat voor een vader die zijn zoon laat sterven, laat lijden, pijn laat hebben? Dat hij sterft? Dat is toch geen liefde? Maar hoor je ook niet vaak de wanhoop van een ouder, wanneer hij of zij geconfronteerd wordt met de ziekte van zijn of haar kind? Had ik die ziekte maar. Laat mijn kind alsjeblieft niet lijden. Laat mijn kind alsjeblieft niet sterven. Laat mij lijden. Laat mij sterven. Dat is liefde. Ja, dat heeft alles te maken met de liefde van die God, die onze menselijke logica ver te boven gaat. Deze liefde. Die liefde die alleen maar in geloof kan worden aanvaard. En de ultieme betekenis van die liefde heeft zich voltrokken aan het kruis van Golgotha. De weg van leven die door de dood heen het leven geeft. Daarom staan altijd de verhalen in de Bijbel rechtlijn tegenover onze aardse werkelijkheid. De leerlingen kwamen van Jezus. Ze kwamen met hun eigen verhaal. Op hun weg. En op die weg van hen, terwijl ze aan het onderwezen werden door de Heer, hadden ze het over wie de belangrijkste is in hun midden. Over aanzien, over status, over voornaamheid. Over alles wat de mens een smoel, een gezicht kan geven. Zodat mensen tegen je opkijken. Ja, er zijn genoeg, ook binnen de kerk, die deelnemen aan die wereld. Die zo omgaan. De leerlingen van Jezus, dat waren de eerste kerkmensen. Ze snapten het niet. Snappen gemeenteleden, snappen kerkmensen, zoiets? Nee, wanneer je het om je heen ziet, dan zie je polarisatie. Dan zie je dat de wereld zich radicaliseert. Mensen die tegenover elkaar komen te staan. Hoe zien we dat binnen de kerken? Hoe zien we dat binnen de families? Hoe zien we dat binnen de gemeentes? Het is in de wereld en in de kerk niet veel anders. Die weg die de Heer geeft aan mensen, die Hij onderwijst, is een weg van een compleet ander geluid. Niet van het geluid van wij tegenover hen, maar van het geluid zoals de Heer dat zegt. Dat Hij een kind in zijn midden neemt en laat zien waar het hem om te doen gaat. Omdat die God, zijn Vader en Jezus Christus zelf totaal anders is. Enige weken geleden waren de zogenaamde in Nederland de algemene politieke beschouwingen in de Tweede Kamer. En daar ging men behoorlijk tekeer tegen elkaar. Het was een chaos. Maar wat mij opviel, is toen de fractievoorzitter van de SGP, een gelovig man, het woord nam, hoe stil het werd in de Kamer. En deze man, de heer Stoffer genaamd, hij sprak rustig. Hij sprak bedaard, hij sprak helder. Hij noemde een aantal keren God. Hij citeerde een aantal keren uit de Bijbel. Hij had het over stress en druk in de samenleving. Stress en drukte in het leven van mensen. En volgens hem kwam die stress en die drukte alleen maar omdat mensen meer willen. Groter willen en beter willen. En altijd maar doorgaan om dit te willen bereiken. Hij noemde ook niet voor niets dat God
de Sabbat heeft ingesteld, zodat mensen tot rust mochten komen. En hoor eens, Wilders kreeg hij mee. Hij kreeg de D66-leider Villette ook mee. Hij sprak vanuit zijn christelijk geloof. Hij gaf getuigenis van wie die God is, uit wie hij leeft en uit wie hij politiek bedrijft. Hij gaf een geheel ander geluid. Het geluid dat met de liefde van God te maken heeft. Het geluid dat hij verbond met het evangelie van Jezus Christus. Dat geluid horen wij iedere zondag weer in onze kerken. Het goede nieuws dat tot ons komt, mogen weer klinken in kerk en samenleving. In de hoop dat het evangelisch geluid handen en voeten mogen krijgen in kerk en samenleving. Want wij zijn kinderen van God. Daarom komen wij in de kerk bijeen en horen wij naar deze woorden. Dat wij zo voorbeelden mogen zijn. Voorbeelden om het minste te willen zijn. Waardoor je de allergrootste mogen zijn in het koninkrijk van God. Mogen zo wij de woorden van de Heer aanhoren. De geboden tot ons nemen. En onze weg blijven vervolgen. Want wij zullen altijd weer onderwezen moeten worden. En elkaar te onderwijzen in hetgeen de Heer ons heeft geleerd. Mogen zo God met u optrekken. Mogen God zo met mij optrekken. En elkaar dienstbaar te zijn. Om de Heer altijd te blijven dienen. Amen. Mari kita ucapkan syukur kepada Bapa yang di surga. Willen we in ons slotgebed God dank zeggen. Laten we bidden. Tuhan, kami berterima kasih banyak boleh melayani Tuhan lewat apa yang tadi terjadi. Membawa kabar kesukaan, cerita tentang jalan yang Tuhan mengajar murid-murid-Mu, yang Musa mengajar berkhotbah kepada umat Israel. Karena itulah jalan yang memang lewat kematian, lewat sengsara dan kepedisan, tapi akan menuju ke kehidupan. Engkaulah telah berjalan Tuhan, dan Engkaulah yang berjalan bersama dengan kami. Tolonglah kami, agar kami boleh dengan keberanian akan tetap berjalan atas jalan itu. Dan kiranya kami dengan suara-Mu boleh membawa suara-Mu itu juga kiri kanan. Dengan harapan bahwa ada yang mengikuti kami dengar suara-Mu atas jalan itu. Tuhan, Engkaulah tahu jalan di dalam dunia ini. Tuhan, Engkaulah tahu manusia bagaimana. Cerita-cerita Alkitab yang kebanyakan menjadi kaca bagi kami. Kiranya Engkau dengan roh-Mu boleh hentarkan kami keluar dari jalan kami sendiri menuju ke jalan Tuhan. Dan kiranya jemaatan gereja-Mu Tuhan boleh sungguh-sungguh menjadi teladan. Di mana ada kekerasan dan peperangan, terdengar kata-kata perdamaian dan kasih sayang Tuhan. Di mana manusia terbagai, disitulah dengar suara untuk mempersatukan. Engkaulah yang sedemikian boleh kerja. Dan kami boleh tetap berdoa
Untuk saudara-saudari kami yang mengadakan dalam keadaan yang tidak gampang. Keadaan kesakitan. Mereka yang berada dalam keadaan yang mana mereka tidak tahu mau berjalan kemana. Keadaan ketidakharapan. Keadaan yang beban-beban hidup Tuhan membebankan mereka. Suara-suara yang dinaikkan kepadamu, ya Tuhan dengarlah. Dan Engkaulah sendiri boleh tempatkan pada atas jalan mereka. Nabi-nabi, sesama manusia yang boleh di dalam namamu, akan hentarkan mereka. Ditolong oleh rohmu. Ya Tuhan, dengarlah doa kami. Kiranya gereja dan jemaatmu, kiranya NGPMB boleh tetap menjadi teladan, boleh terangnya, yang itulah terang Tuhan, boleh menerangi hidup-hidup manusia. Bukan hanya lewat live stream ini, tetapi lewat apapun yang keluar dari suara Tuhan sendiri. Dengarlah doa kami Tuhan. Dengarlah doa kami. Dierbare God, wij zijn u dankbaar voor het samen zijn in uw naam. We zijn u dankbaar dat wij u hebben mogen dienen en uw boodschap bij mensen hebben mogen brengen. Mogen vertellen over de weg die niet altijd eenvoudig is. Die niet een weg van recht toe recht aan en effen en glad is. Maar een weg van vallen en opstaan met bochten en gaten. Maar altijd wetend en vertrouwen dat u ons nabij bent, omdat u zelf die weg bent gegaan, Heer onze God. Help ons, opdat we op uw weg mogen blijven vervolgen. Help ons, opdat wij uw kinderen mogen zijn en een voorbeeld voor een ieder. Opdat wij hoop en kracht mogen geven in uw naam aan hen die dat behoeven. Wij bidden, Heer, voor de wereld waarin we leven. We bidden voor uw kerk, we bidden voor uw gemeentes. We bidden voor de NGPMB. We bidden, Heer, opdat deze uitzendingen die wij in uw naam mogen doen, dat die mogen worden voortgezet op een manier waarin uw boodschap wortel mogen blijven schieten onder de mensen. En mensen zo hun leven mogen kleuren vanuit die schrift, vanuit uw woord. Heer, wees een ieder nabij. We bidden, Heer onze God, voor het team dat achter deze livestream zit. We mogen bidden, Heer onze God, voor al de mensen die het niet makkelijk hebben. Die bedrukt gaan en benauwd vinden om te leven in deze wereld. Heer, laat profeten, laat naasten op een pad worden gezet in uw naam, om hen allen tot steun te zijn. We bidden voor uw kerkmensen, we bidden voor uw kinderen van de verschillende gemeentes. Zij die ziek zijn, zij die door het leven moeten gaan onder behoorlijke verzwaring, die psychisch dan wel fysiek lijden. Heer onze God, omring hen allen met uw liefde en trouw. En hoor ons aan wanneer wij met u de woorden van uw Zoon mogen eindigen, die ons gebed mogen vervolmaken. Uw Zoon Jezus Christus die ons leerde. Onze Vader die in de hemelen zijt. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Saudara yang Tuhan kasihi, kita akan mengakhiri ibadah ini. Kita berterima kasih banyak boleh turut serta ibadah ini lewat live stream. Dan kami doakan bahwa Tuhan Yesus Kristus dalam kasih sayangnya akan memberkati kami sekalian. We gaan de dienst afronden door het uitspreken van de zegen. En we danken de Heer uitdrukkelijk voor
het feit dat hij in ons midden is en mogen met ons optrekken in de komende week. Mogen wij onze harten opheffen ten hemel en ontvangen de zegen van God. Angkatlah hati kepada Bapa yang di surga dan terimalah nikmat Tuhan. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah Bapa, persekutuan Roh Kudus, beserta dengan kami semua. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God, de gemeenschap van de Heilige Geest, zij met ons allen. Amen.